Yo boys and girls. Mijn naam is Alta Dylan. Yo boys en girls en welkom bij alweer mijn nieuwe video. En ja, jullie zien het goed aan de titel. Ik stop een tijdje met het maken van FIFA video's. Waarom stop ik daarmee een tijdje? Waarom stop ik ermee tot in oktober? Want ja, de FIFA video's die ik nu maak, ja, die zijn een beetje heel moeilijk om te maken. En ja, nu dat er geen echt content is op YouTube en content is op FIFA... En ik eigenlijk meer en meer mij aan het richten ben op het normale content terug. Maar niet op content van FIFA. Dus we gaan maar eigenlijk op andere content ook nog gaan storten. Dus ja, de FIFA content die gaat eventjes uitblijven tot de nieuwe FIFA. Allee, er kan misschien nog wel geregeld een FIFA content komen. Maar nu met het editen en zo. Nu dat ik ook werk en ik werk minder op voorhand nu. Is het ook moeilijker voor mij om te editen met het FIFA gebeuren. Wat wil ik dat zeggen? Ik ga misschien nog wel een paar streams doen ondertussen. Bij de volgende team of seasons ga ik streams doen. Maar nu, ja, mijn PC die blijft de laatste tijd heel veel vasthangen. Bij het Sony Vegas open doen en zo. Dus daarom wil ik minder content maken voor FIFA. Maar meer en meer zo normale praatcontent. En wat het ook is van content, het maakt niet uit. Het gaat wel veel meer minder content worden. Het gaat terug eventjes 1 video per week worden. Dus helemaal vrijdag. Ik ga zien dat ik meer content, meer reageren op content dus zo kan maken. Dat ik die ook nog eens kan maken. Dus reageren op content komt er ook nog aan. Er komen ook nog van alle andere content aan, maar minder FIFA content dus. Dus ja, wat voor content zou jullie eigenlijk terug willen zien? Misschien ga ik terug starten met een Ask Alta Dylan. Ja, dat is die serie die ik een paar jaar geleden heb gestart, maar toch nooit echt verder gezet. Dus die Ask Alta Dylan, daar komt een seizoen 2 van. Dus daar komt ook een seizoen 2 van. En van andere content komt er ook nog een seizoen 2 van. Ik ga eens net zien wat voor content dat ik eigenlijk jaren geleden maakte en misschien dat je nu wel kan perfectioneren. Dus ja, let's go. Eens zien. Content. Playlists. Wat voor content maakte ik vroeger? Reageren op maakte ik heel hard vroeger. Kan ik nu nog doen? De ex heb ik eigenlijk nooit meer aan gedacht. Ask Alta Dylan. Daar heb ik maar 4 afleveringen van gemaakt. En ja, dat zijn 4 afleveringen dat ik eigenlijk wou maken. Maar nu komt er misschien een seizoen 2 van Ask Alta Dylan. En ja. Dus zien wat eigenlijk de oudste. Wat eigenlijk de oudste video is geweest. Misschien dat ik. Ja, niet de oudste video, maar de oudste video van een serie eigenlijk. Deze test heb ik ook nog terug een aflevering opgezet. Day in the Life kan ik terug doen. Een Day in the Life. Ja. Reageren op reacties kan ik ook nog altijd terug doen. Dat is altijd nog eens reageren op. De vlogs kom ik terug. Deze test, ja, dat kwam terug van 2021. Is ook teruggekomen. Ja. Ik ga sowieso terug de vlogs opstarten. Reageren op dus. Q&A's ga ik ook terug opstarten, dus ja, let's go. Met wie moet ik de eerste Q&A terug gaan doen? Want ja, dat is eigenlijk een beetje... Tot oktober heb ik nu eigenlijk niet echt FIFA-gerelateerde content niet meer, dus ja. Update-video's, die heb ik eigenlijk niet meer te doen, dus ja. Dit is nu weer een update-video, dus ja. Ja, misschien gewoon nog eens een Q&A doen of zo. Dus ja, minder gerelateerde, minder andere content, dus ja, let's go. Pack-openings ga ik niet meer doen, dus ja. Wat ik ook nog wel ga doen is reageren op content, reageren op andere content, reageren op reacties, reageren op leakjes. Dus ja, let's go. Ja, ik hoop dat jullie genoten hebben van deze video. Er komt minder GTA content en minder FIFA gerelateerde content. Dus ja, ik hoop dat ik echt minder van zo'n video's nog hoef te maken. En meer FIFA gerelateerde content kan... minder FIFA gerelateerde content en meer zo'n content zoals nu. Ja, het is echt... Ik ga eens zien wat er nog voor leakjes zijn. En misschien maak ik nog in de komende weken nog zo'n video, maar... Echt, mijn kanaal is nu eigenlijk al dood. De FIFA-video's pakken eigenlijk geen views niet meer. Dus niet dat ik een views-hunter ben, maar gewoon... De views die pakken ze niet meer. En ja, daarom wil ik ook een beetje stoppen met het maken van FIFA-content. Oké, het wordt misschien minder bekeken, FIFA-content. Meer andere content wordt er misschien tegenwoordig meer bekeken. Maar jullie zien het heel goed aan deze titel. Ik ga dus een tijdje stoppen met FIFA-content maken. En... Ja, dat is ook wel een zware keuze geweest voor mij. Want ik had eigenlijk een FIFA-video voor vandaag klaarstaan. Maar met het dingen van...
Sony Vegas dan niet meer wou werken en dit en dat, heb ik ervoor gekozen om deze video dus te maken. Ik hoop echt dat jullie het een toffe video vinden. Ja, ik wil echt meer en meer met jullie, met de community spreken. Dus af en toe maak ik ook eens nog zo'n video voor met de community eigenlijk eens te spreken. En ja, ik wil graag met jullie nog heel veel dingen doen. Heel veel video's voor jullie maken. En dat kan alleen maar als jullie er ook 100% achter staan. Ik sta vooral achter deze video 100% achter. Want ik weet, de FIFA content tegenwoordig die ik maak, die ik produceer, is echt niet meer 100% lekker. Lekkere content. Ik heb in de tijd heel veel content gemaakt voor FIFA. Eigenlijk was elke uploaddag was er FIFA content. En dat wil ik ook niet meer. Ik wil gewoon af en toe nog een keer een FIFA video maken. Maar dat is vanaf oktober terug. Want nu heb ik even genoeg zo van zeggen van, ja, FIFA content, het is niet meer mijn ding. Oké, het is misschien nog mijn ding terug in oktober. Maar nu is het echt mijn ding niet meer. Omdat, ik weet het niet. FIFA content, dat is mindere content tegenwoordig. Ik kan er niet echt 100% mijn ding in vinden terug. Het heeft eventjes stilgelegen met FIFA content. En dan moet ik het terug maken. En dan, ja, met de content dat EA dropt, is er ook niet echt een leuke video meer van te maken. En dit en dat. Het is niet dat ik in FIFA meer ga spelen. Dat is het niet, man. Het is eigenlijk niet genoeg content om een video over te maken. En de content dat ik maak, die vind je bij andere YouTubers zoveel beter en zoveel leuker eigenlijk. Dus daarom wil ik stoppen met het maken van FIFA content en me meer gaan richten op het andere content. Tot in oktober natuurlijk. Dus de andere content wordt beter geapprecieerd denk ik. Dus het FIFA content gedeelte gaat eigenlijk door tot, hij gaat eigenlijk niet door meer tot in oktober. En dan wil ik eigenlijk terug voor jullie heel veel FIFA video's gaan knallen. Maar dan wil ik eigenlijk ook wel, ja, een beetje gevangen van nazien en zo. Maar nu de FIFA content dat ik nu drop, wordt niet veel meer bekeken en dit en dat. Dus daarom ga ik nog gewoon zo'n video's praten. Praatvideo's eigenlijk. En ja, we gaan af en toe nog wel eens leuke dingen doen in video's. Reageren op, gaat er nu veel komen. En Q&A's. En misschien nog wat vlogs. Dus ja, dit was eigenlijk zo'n beetje de video. Hopelijk hebben jullie genoten van deze video. Sorry aan de trouwe FIFA-kijkers op mijn kanaal. Ja, die FIFA-content. Ik wil het graag nog maken, maar het lukt me gewoon niet meer. En ja, bedankt voor het kijken naar deze nieuwe video. Mijn naam is Dan Altijd Dylan. En ik zie jullie guys in de volgende video maar weer. Bye bye! Yeah!